beeld is geschonken door de leden bij de opening van het stadion in 1937. Nou, hier dus de gastenkleedkamer. Om de hoek hebben we ook nog het bad. Nou, hier dan toegang naar het veld, de spelerstunnel. Nou, dan krijgen we nu het moment suprem, hè, dat u naar het veld toe mag. Hoe is dat nu om hier te staan? Dat is fantastisch, hè? Had je het zo verwacht? Nee. Nee, je zit altijd op de tribune en dan denk je van, ah, dat valt wel mee. Maar je staat er toch wel in mensen groot, hoor. Dat is wel indrukwekkend, moet ik zeggen. Ja. Je staat op het gras, hè? Ja, het gras, hè? Toch wel mooi, hè? Het ziet er nog goed uit, hè? Ja, het ziet er heel goed uit. Van de thuis, van de uitspelende ploegen krijgen ze een punt. Punten. En degene die aan het einde van het seizoen de meeste punten heeft voor de grasmat en zo, die staat bovenaan. Nou, Feyenoord stond op een paar tiende van punten tweede. PSV stond eerste. Dan zou je toch denken dat het een buitengewoon goed veld is. Maar ze gaan voor een team, terwijl ze nu een 9,5 hebben, zeg maar. Nou, dat is ook wel wat voor te zeggen over zijn club. Je ligt op het gras van de Kuip. Ja, heerlijk. Jij hebt het eerste stukje gras. Ja, ja, het kwam toevallig zo uit. En hoe is het? Hier zitten er heen. Ja, leuk. Leuk. Wat gaat hiermee gebeuren? Waar komt dit te staan? Hij komt in de achtertuin te staan. En een heel hekje eromheen, niemand mag eraan komen? Nou, ik zat te denken aan een bordje van het Kuipgras niet betreden of in iets in die trant. Ja. Hoe bijzonder is dit voor jou nu als supporter om dit te hebben? Nou, te hebben, dat is leuk. Alleen met name om een keer op het veld te kunnen lopen, dat maakt het wel extra speciaal. Ja, ja. En, ja, wat vind jij ervan? Deel jij de Feyenoordliefde? Nou ja, eigenlijk niet. Oké. Okay. Ze moest mee. Ik zag je al zo kijken naar het gras van je. Ja, nou ja. Ik gaf mee voor hem, dus... Ja, maar het komt in de achtertuin. Ja, mag wel. En jij zet er een plantje voor of zo? Ja, zoiets. Een grote boom. Nou, succes ermee. Ja, dankjewel. Nou, dat wordt wel een hele speciale foto, hè? Is die mooi geworden? Ja. Wat staat erop? Ja, gewoon de lampen ondersteboven. Ja. Nou zit je er gewoon bij, maar gewoon is dit natuurlijk niet, hè? Nee. Je zit wel op de grasmat van Feyenoord. Ja. En hoe is dat? Ja, best wel kicken. Als het middenstip niet kan, dan is de next best is met kalk. Nou. Dat vind ik wel. Ik vind het buitengewoon. Dankjewel. Graag gedaan. Ja, mensen zijn laaiend enthousiast. Hè? Heel bijzonder dat ze dat in de tuin of op de vensterbank mogen hebben. Ja, dat denk ik wel. Ik zie de meeste mensen heel gelukkig van het veld aflopen. Dus dat is toch voor sommige mensen iets unieks, hè? Om een stukje gras te bemachtigen uit de Kuip. Het is toch een stukje heilig gras. Is dit eerder voorgekomen? We hebben het gras wel eens eerder vervangen, uiteraard. Dit is nu het zesde veld waar we nu op staan sinds 1938 moet ik zeggen. Alleen we hebben het nog nooit op deze manier aan de supporters aangeboden. Dat is nu voor het eerst, ja. En waarom is dat? Omdat er zoveel vraag naar is? Nou, eigenlijk kwam de vraag bij onze afdeling rondleidingen vandaan. Bij mij kwam die vraag een week of twee geleden van, joh, jullie gaan toch het veld eruit halen. Waarom zouden we niet een ludieke actie bedenken met rondleidingen op het veld en dat de mensen een stukje gras mee naar huis mogen nemen? Nou, dat vond ik eigenlijk zo'n leuk idee dat ik daar gelijk akkoord op heb gegeven. Ik zie jullie al een beetje staan te glimmen. Ja. Al een beetje aan het idee te denken wat er met het gras gaat gebeuren. Waar komt het te liggen? Ik denk in de tafel. Dat is een tafel met een glasplaat. En daar leg ik hem in, denk ik. Ja? Ja, daar ligt een oud singeltje. Daar ligt een, zij vindt het raar, zelfs een bout uit de Kuip hier. Een bout? Ja, die lag ergens uit de stoel losgekomen. Die heb ik daar ook bij mij gelegd. Voor het geval de Kuip misschien. Ja. En nu een stuk gras erbij. Ja, heb ik van mijn dochter gekregen omdat ik vandaag jarig ben. Nou, gefeliciteerd. Als cadeau gaan wij samen de rondleiding doen en een stuk gras. Is dit de mooiste verjaardag ooit? Het gevoel is goed, ja. Hoe nu verder? Want nu wordt het weggegeven, het wordt eruit gehaald, dit gras. Ja. En dan? Nou, morgenochtend vroeg staat er hier om 7 uur een grote tractor op het veld. En die gaat eigenlijk met een frees het er helemaal uithalen. En vervolgens komt er een graafmachine die gaat de grond er ook uithalen. En dat gaan we doen tot 20 centimeter diepte ongeveer.
En dan komt er een nieuwe toplaag in en uiteindelijk een nieuwe zoden. Ja, want het ziet er nog zo goed uit. Ja, op zich ziet het er visueel ook heel goed uit. Alleen de onderlaag laat niet snel genoeg water door naar onze zin. Dus we willen eigenlijk een constructie aanleggen straks die heel snel water af kan voeren. Oké, okay. Wat gebeurt er dan met de rest van het gras? De rest van het gras gaat allemaal op de grote hoop. Wordt allemaal kaal gefreesd. Voor velen toch een heel bijzonder moment als ze hier dan staan? Ja, ik vind het nog steeds, ik ben wel zelf al zo vaak op het veld, maar ik vind het nog steeds een bijzonder moment, ja. Ja, heel bijzonder, ja. Nou hoor je mensen wel zeggen van jammer dat die middenstip niet mee kan. Wat is daar het idee dachten? Ik zou het niet durven zeggen, dat heeft de leiding besloten. Dus maar die is heilig, daar mag voorlopig niet... Nee, dus ik weet ook niet, maar misschien hebben ze daar een andere, hebben ze daar iets anders voor, zeg maar. Zou best kunnen, ik weet het niet. En zelf ook een stuk gras meenemen vanavond? Ik? Nee. Ik heb toch geen tuin, dus ik heb alleen maar een vensterbank. Ik denk dat het daar niet lang in goed blijft. Ik ga het roken. Ja. Ik ga het roken, dat spul. Hoe bedoel je? Nou, gras moet je roken. Dus dit is speciaal gras. Dat is, het is prachtig, hè? Kijk eens. Heb je al geroken? Ik heb er al aan geroken, ja. En, hoe ruikt het? Het ruikt naar gras. Ja, dat is, maar je ruikt het angstzweet van de tegenstander nog. Dat is echt heel mooi. Je hebt wel twee stukjes. Ik heb twee stukjes, ja. Ja, dus, ja, je weet nooit of er één kapot gaat natuurlijk. Hè? En waar komen ze nu? Die bewaar ik. En mijn moeder is, die wordt 90 in oktober. En die wil ik ze bewaren. En als ze op het graf wil ik ze dan neerzetten. Want ze is echt een op en top fijn, hoor. De telefoon heeft bij ons rood gloeiend gestaan, kan ik u melden. Er was enorm veel animo voor. Alleen hebben we daar gewoon de tijd niet voor om zoveel stukken te snijden. Omdat morgenochtend vroeg al de mat eruit gefreesd gaat worden. Dus ja, hebben we het idee dat we eigenlijk alleen maar dit groepje kwijt kunnen. En dat is eigenlijk ook meer dan genoeg. Want mijn collega's hebben zich helemaal rot staan steken in het veld. Ja, dus niet zozeer dat je morgen nog een groot stuk kan ophalen dat gelijk de achtertuin dicht ligt bij je thuis. Nou, grote stukken kan ik niet snijden, want daar heb ik geen gereedschap voor. Dus het gaat allemaal om kleine rondjes van 20 centimeter. En die mogen de mensen meenemen. En daar zullen ze het mee moeten doen. Staan jullie het nou te vergelijken? Mooi, hè? Ja. Deze is beter, hè? Nou, hij is groenig. Ja, die is dood. Niet per definitie beter. Hij is wel groenig, ja. Maar de mijne is echter. Omdat die kalk op zit. Ja. Ja. Ik had graag gehad dat het de middenstip was, dat is het helaas niet. Maar ik vind dit toch wel ontroerend. Mooi, hè? Met tranen in de stem. Precies. Ja. Deze.